Ja, nog lang maken in de groep. Ja, man. Een raak dochter, ja. Een raak dochter. Ja, maar wil die man de story vertellen, ja. En we met bedoelen hebben mensen, ja. Wat wil je nou weer maken? Ja, zie jij, joh. En katoepa. Ja. Met de warme, brandende graf. Hoe is het boorslaan, ja. Wat wil je dan nog Hij blijft stil. Hoe meer hij voor hemzelf stil, doen hij dat meerder. Ja. Nou, wat wil hij die zo nou maken in 11 uur? Ja. Ik wil doen. Nou kijk je, Pieter. Om Ben. Dat ik het zo zeg, om Ben. Wat dan om Ben, doe het maar. En staan om Ben weer, die doe het niet op. En kom om Ben weer. Als een plan uit. En zie hem Ben vallen. En maak hem spook om binnen. Ja. Er was een zorg wat die vrouw jaren uitgetreden. Nou wil het zeggen, hij geld, hij 50.000. Nou, we gaan nou hij ook doen meisje, ja. Kijk niet. En hij denkt het lang kan vervallen. Hij doet hem niet veel dood is. Vervallen hij denkt nog. Siap, kom je kan 2 keer drinken. Ja, maar om Ben. Schenk kan 2 keer drinken. Kom nou aan om Ben drink nou lang nou. Lang man. Nog een shot aku dulu. Met drank guys tempat nog. Ja, maar om Ben. Om Ben. Ja, maar om Ben. Om Ben, hoe zie je om Ben? Om Ben bedoelt. Ja, dat bedoelt het. Nou, wat er om Ben? Doe het maar. Ik hoor je ook doen. Kijk je. Mensen. Hij vrouw van nog. Dus kan je nog wat vertellen? Om Ben, om Ben niet waar niet wat er om Ben doet maar. Ja. Ja, we hebben geld niet. Waarom Om geld Ben, bij wat voor vrouwen geld praat om Ben nou? Hij wil vrouwen schenken. Ja, maar om Ben. Ben ken je nou van hij jaren zijn geld wat om Ben wil nou wel wie ik gemaakt. Zie om Mama Ben. schenkt maar niet dan het droog alweer. Kom om Ben, dat is mijn gelaat. Nee, om Ja, Ben, maar- dan ga ik huis toe met Met drank. drank. Ja, Ben. Met drank. Ja, Wat jij Ben. toe? Hij wil melkdrank. Ja, Je bent Ben. drank, jij. Ja, Ben. Ben. Oh Ben, hoe is het Ben? Hoe gaan we vandaag met een Ben? Ja, goed met mij, ja. En met jou? Ja, man. We gaan lopen, man. Ja. Ja, wat is mijn... Ja. Ja, man. Hij om Ben stier maar van mij. Hij dranken en hij gaat niet meer doen. Stier te veel van mij. Kan je niet zo hier kwam hij nou weer terug. Je weet wat zoekt die om Ben? Hij zei ik is hij om Ben. Die om Ben van terecht en kom Ja, maar met drank. Ja, met drank, ja. wat je drank praat Met om broer, Ben nou ik van. kan met drank bevatten. Kom dan met drank, man. Ja man om Ben. Ai. Ja, man, met drank. Om Ben man niet. Ai, met drank, ja. Ja om Ben. Ja, man, ja. Ja, man, op Ben. Wacht,